Hete tegels. Au, au, au! Wat zijn die tegels heet? Het doet pijn aan Dikkie Dik zijn poten. Hoe kan dat nou? Dikkie Dik snapt er niets van. Geschrokken springt hij opzij. Hé, hier zijn de tegels veel koeler. De struik maakt een schaduw op de stoep. In de schaduw zijn de tegels koel en in de zon zijn ze heet. Dikkie Dik wil naar huis. Het is veel te warm om buiten te spelen. Maar dan moet hij over de hete tegels lopen. En daar heeft hij geen zin in. Hoe komt hij thuis zonder zijn poten te verbranden? Daar komt Poesmuis aangelopen. Wat zit jij toch te kijken, Dikkie Dik? Ik wil naar huis, piept Dikkie Dik. Maar de tegels zijn veel te heet voor mijn poten. Voorzichtig zet Poesmuis een poot op een tegel. Oei, je hebt gelijk, Dikkie Dik, roept Poesmuis. Kom hier op het gras, dat voelt lekker koel. Dikkie Dik springt 1, 2, 3 over de stoeptegels heen. Het gras voelt fijn aan zijn poten. Nu wil Dikkie Dik niet meer naar huis. Hij gaat spelen met Poesmuis. In het koele gras, niet op de hete tegels. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. Plastic bal. Dikkie Dik is op het strand. Hij heeft een plastic bal. Je kunt ermee rollen en stuiteren en gooien. Vang de bal, beer, roept Dikkie Dik. En nu teruggooien, beer. Maar beer is omgevallen en blijft liggen. Met beer kun je wel spelen, maar een bal teruggooien, dat kan hij niet. Dikkie Dik zoekt iemand anders om mee te spelen. Langs de zee loopt een krab. Dikkie Dik gooit de bal naar de krab. Vang de bal, krab, roept Dikkie Dik. De bal plonst in het water. Hé, krab, niet weglopen. Gooi de bal terug, dat is leuk. Maar de krab duikt onder water en de bal drijft weg. Ineens is daar een hond. Hij springt zomaar het water in. De hond wil heel graag met de bal spelen. Dat vindt hij het allerleukste wat er is. Vang de bal, Dikkie Dik, roept de hond. Maar Dikkie Dik is een beetje bang voor de hond. Hij wil wel met de bal spelen, maar niet met de hond. Jammer voor de hond en ook voor Dikkie Dik. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. Tuinslang. Het is zomer en het is heel erg warm. Dikkie Dik heeft dorst en gaat op zoek naar water. Kijk, er hangt een tuinslang uit het raam. Daar komt vast wel een beetje water uit. Is het wel een tuinslang? Nee, het is de staart van een poes. De poes was lekker aan het slapen. Maar nu is hij wakker en heel erg boos op Dikkie Dik. Grrr, ik ga je pakken, gromt de poes. Dikkie Dik rent gauw weg. De poes springt uit het raam, bijna op Dikkie Dik. De boze poes jaagt achter Dikkie Dik aan. Ze rennen dwars door de bloemen en de struiken. De boze poes heeft Dikkie Dik bijna te pakken. Snel duikt Dikkie Dik onder een slang door. Wat is dat? Denkt Dikkie Dik, opeens regent het. Hoe kan dat nou als de zon schijnt? Eerst schrikt hij van het koude water, maar dan voelt het lekker. Zo'n koude douche is fijn als je het warm hebt. Twee natte poezen likken elkaar droog, samen op de handdoek, lekker in de zon. En Dikkie Dik heeft helemaal geen dorst meer. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. De waslijn. Hemden, broeken, sokken, alles is schoon en hangt te drogen aan de waslijn. Het is een dun draadje. Zou je erop kunnen lopen? Dikkie Dik gaat het proberen. Pootje voor pootje, heel voorzichtig, wiebelt hij over de waslijn. Dat
Dan struikelt hij met zijn linker achterpoot over een wasknijper. Help, ik val, roept Tikkie Dik. Hij kan zich nog net op tijd vasthouden. Daar hangt hij nu, vlak boven een grote onderbroek. Eén wasknijper laat los, dan de tweede. En Tikkie Dik valt naar beneden. Gelukkig, alle was hangt nog aan de waslijn. Alles, kijk eens goed. Er is een grote onderbroek weg. Waar is die gebleven? Dag, Tikkie Dik. Tot de volgende keer.